En op 18 maart, ja, dan gaan we Mario stem inbrengen. Voor 9 meter hier. En Joert, dan praten we bij de listloeker van de Liberaal Noord-Eerst-Friesland. Zie je bij Jan Vogelsang. Goedemiddag, Vogelsang. Goedemiddag. Goeie. Ja, we zullen een beetje hebben, misschien over het plan van de partij. Wijen, hè, dat staat uit bij elke partij eigenlijk misschien op nummer 1 bij jou, hè? Hier staat wel heeg op de lijst, inderdaad. Bedrijven staan heeg op de lijst, dus ondernemerstypje. En echt knokken voor de eigen inwoners staat bij ons heeg. Ja, want natuurlijk, Liberaal, Noord-Eerst-Friesland, dat is, komt eigenlijk uit orenpartij in wij natuurlijk. Klopt. Hè? En ja, hoe kunnen we nou deze partij eerst beschouwen? Nou, waarom gaan? Wij zijn natuurlijk begonnen als BVNL. Dat wie een liberale partij stoelt op het oude VVD. Wij kwamen erachter dat de combinatie met landelijk eigenlijk net zo lekker rond. De lokale partij had er net zo verloren. Dus wij zeiden, nou, laten we helemaal lokaal gaan. Maar ja, uw kern is natuurlijk nog wel hetzelfde. Hè? Uw standpunten zijn net verloren. Alleen dan richten we ons nou meer op echte lokale problemen die er binnen. Ja. En we hebben weinig te maken met wat landelijk wil. Ja, dus echt, gemeenten waar in Friesland, de dorpen eromheen bijvoorbeeld. Precies. Je hebt misschien wel een beetje oren, regeltjes, hoe je het houdt willen, in plaats van Dokkum. Klopt. Wij zijn puur naar uw eigen inwoners, uw eigen kernen, uw eigen stad. Daar zijn we naar. En wat Den Haag ermee wil, dan loeken wij dus eigenlijk net zo volle van oren. Nee, want je denkt, wat is Friesland? Bobba. Ja, precies. Dat is jouw slogan net, dacht ik wel. Nee, we hadden het echt slogan. Dat vind ik altijd zoiets dat een verkiezingsprogramma met dan een naam aan. Dat ze denken, dat doen we net om. Nee, doen we normaal. Dan doe ik gek en alles zeggen. Nou, ik hoop net, hij je te gek door natuurlijk, want dat is misschien echt verkeerd. Maar je kandidaatlijst, hij je wel in water, hè? Ja, we hebben 14 hele mooie kandidaten hebben we erop. Bij de eerste 4 hebben we zelfs 1 ex-rietslid en 3 rietsleden van dit moment. En op nummer 4 hebben we een mooie nieuwe kandidaat. Dus ja. Ja, dus er zit wel kunde in. Ja, absoluut. Er zit in ieder geval, we hadden natuurlijk de drieslid van de VVD. Is bij u zo aansluiten. Nou, die had volgens mij al meer CNIR ervaring. Ik zit zelf deze hele periode in de riet. Nummer 4 hebben we natuurlijk Johan Talsma. Die had echt al 2 periodes erin zitten. Dus ja, daar zit wel kennis in. En Tjitskaline van der Veen, die zit op dit moment ook in de riet. Dus ja, in de top 4 zit wel kunde, ja. Nou, en in totaal 4 keer meestal. En dan ga ik zien, ze komen overal bij. Hè? Het is net zo dat het echt concentreert is op een plak. Maar eigenlijk wel de hele gemeente. Klopt. Wij hier als BVNL hier we eigenlijk wat meer. Werd ik wel zei dat we hele geruchten winnen op de stad Dokkum. En nou hebben we echt volle rommer kandidaten. Dus kom maar echt Jouwswier, Kolmersweg, Oero komen ze wij. Ja, maar Bleeën, daar ga je de orenkant weer te pakken. Ja, precies. Halm hebben we erbij. Dus prachtig mooi. Ja, want die mensen weten natuurlijk ook wat daar speelt. Ja. Dus die kunnen daar ook weer meer voor opkomen. Nou ja, daar gaat het om. Hè? Om in ieder geval je voelsprieten in de hele gemeente te halen. Dus om alle signalen op te helden. En net alleen maar dat lietse krinkje waar in de stad Dokkum waar dan het gemeentebestuur zit. Nee, het gaat om de hele gemeente. Ja, en je had natuurlijk echt verschillende punten. We gaan het altijd over wijnen. Het grootste probleem misschien in Dokkum, je weet wel hoe hard denk ik. Het AZC. Ja. Daar ben we heel duidelijk over en daar ben we altijd heel duidelijk over geweest. Wij willen geen AZC. Ongeacht wat landelijk daarmee wil, of ze nou een spreidingswet hebben of net. Wij willen het gewoon net hebben, dus wij zullen er alles aan om te voorkomen. Ja. Dan ga je misschien aan wel een paar stemmers die zeggen van, dit likt het u zo wat. Ja, dat zou mooi wezen natuurlijk, maar het is net zo dat we dat voor de stemmen doen. Wij hebben eigenlijk nooit over zij. Wij hebben altijd zij, ongeacht wat uw inwoners ervan vinden. Wij als partij willen absoluut geen AZC hebben. Nee, je komt haast niet. Je wordt aan het kiezen. Maar hoeveel zitten hoop je erin te komen? Nou, we zitten nu met 3. We hopen op 4.
Dan ga je wat meer oerwicht, wil je Ja, zeggen. dan heb je wat meer, laten we het zo zeggen, wat meer macht over de besluiten. Ja? We hopen gewoon op 4, dat zou mooi wezen. Ja. Ja. En wat punt, hè? Stel voor, hè, of jouw hier. Ga je waarom zeggen? Wat hoop je dat het verloren is? Misschien toch liberaal wat in Friesland. Ja, wat we echt hopen, wat er verloren is, dat de focus volle meer op de eigen inwoners gaat. Dat we minder om ons heen zeggen van wat Den Haag eigenlijk wil, of wat de provincie van ons wil. Dat we ons focus toch op ons eigen kern, op ons eigen dorpen. Daar de problemen op helden en die problemen proberen op te lossen. En die problemen ben ik genoeg, hè? Ja, dat is weer. Want ja, hier speelt natuurlijk ook een paar dingen. Wat ik al zei, ja, Den Haag, hè, landelijk. En dit is eigenlijk meer, nou ja, maar dat zei natuurlijk elke politieke partij hier in Noord-Friesland natuurlijk. Want ja, je wil opkomen echt van je burgers. Die een had zo'n ingevende oren had, zei iets. Dus dat is natuurlijk wel even een kwestie natuurlijk. Ja. Maar stel voor, ik vraag nou jou, welke boodschap zouden jou de inwoners Jan dat ze onthouden hadden als ze straks naar de stembus gaan? Ga alsjeblieft naar de stembus. Dus al die mensen die vaak op de bank blijven zitten bij lokale verkiezingen, omdat ze ontevreden zijn over wat ze stemd hebben bij de Tweede Kamer en dat daar net naar luisterd wordt. Ga alsjeblieft naar de stembus op 18 maart en stem op een lokale partij in je richting. Dus ja, dat is bij u dus wat meer de rugse kant op. Stem dan alsjeblieft op die lokale partij die daarbij past. Nou ja, wat u betreft is dat liberaal en wat is Friesland. Maar kom alsjeblieft van die bank af. Je stemmen, blijf net zitten omdat je denkt, het helpt dan net. Het helpt wel. Wij kunnen lokaal het verschil maken. Nou, een hele mooie woorden. Dank Volzang. Ik wens je nog een heel veel succes. En natuurlijk, een aantal zitten dan wensen.